Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926. Welkom mensen bij Breek de Week. Ja, en wat voor een week. Het is namelijk weer Schommelmarkt in Remuin. Wat een schoon evenement. Wim herinnert het zich niet. En de hand bij pap of mam, dat begon het moksen met schommelen langs al die schoon kruimkes. Ja, en 2 jaar geleden zit neven mij Gonnie Stoot, heb hier de organisatie met overgenomen. Ja, maar ook hier hebben we het net over gehad, kunt u herinneren. Ooit in de jaren 60 zakker is het eind jaren 60 is dat echt als ontstaan, dat weet ik als kind, want het kwam, vroeger mochten ze pas vanaf 1 augustus opruiming doen. En toen hadden de ondernemers zich gedacht, als voor een kruimke boete zitten, is dat vrije markt. Dus de kruimkes werden boete gezet en de incouranten waar al een jaar loog, dat werden gewoon voor een habbekrats verkocht. Er kwam een bandje bij, er kwam een tab bij en het feestje was de Schommelmarkt was geboren. Ja. Met name op de Neerstraat toen, hè? Mia Brammers, dat had op de Neerstraat, dat had een zaak in handdoek, theedoek, allemaal ook ongehoord, echt het hele Ajerwatse. En dat was de karttrekker samen met de meneer wat nu nog in Boom zit. Die twee hebben eigenlijk dat zijn er ooit met begonnen. Dat was een gat in de markt, letterlijk. Ik denk het wel, ja. Laat, ik meen 69 dat de eerste editie geweest is. Ja. Dat is al heel even geleden. Er is natuurlijk wel een verschil tussen hoe het toen was en hoe het uitgegroeid is tot nu. Hè? Intussen 200 kramen. Ja, natuurlijk. Kun je daar kort iets over maar ja, toen werden er gewoon een paar kraampjes buiten gezet. En er werd een feestje gebouwd. En nadat het uitgroeide, kwamen er natuurlijk regels en moest er van alles aangepast worden. En door de loop der jaren zijn natuurlijk veiligheidsmaatregelen, wat we toen allemaal niet kenden. Mensen veranderen, tijden veranderen. Dus het moet gewoon in een nieuw jasje gestoken worden. Dat hebben wij het vorig jaar dan geprobeerd met de gezamenlijke ondernemers op te pakken. Vorig jaar was best goed. Ik hoop dat het dit jaar ook zo wordt. Dat tekenen we voor. De weergoden spelen met, want het is vanavond mooi weer. Vandaag is het goed, ja. En ik zeg altijd tegen de ondernemers en tegen de mensen, ik kan heel veel voor jullie regelen. Ik kan dit niet. Ik kan alleen een keer aan de kapel opsteken. Ja. Voor goed weer. Ja, daar blijft het. Dat blijft het bij. Ja, inderdaad. Maar als we kijken naar de inhoud, hè, want 200 kramen, dat is enorm. Het zijn grondplaatsen, het zijn kramen. Een groot gedeelte wordt natuurlijk door de ondernemers zelf. Die hebben natuurlijk als eerste recht voor hun deur een eigen plekje. Dat ging in het verleden ook wel eens fout. De bewoners en dan verenigingen, daar kunnen we zeker niet zonder. Ook 2 vriendinnen wat de zolder of de kelder leeg willen ruimen. Dat brengt gewoon de charme van het commerciële met het gezellige. Met het echte schoemelen. Dus die echte sfeer van die Schommelmarkt uit het begin, dat is wel behouden gebleven? Ik dacht het wel. Die is een tijd weg geweest, omdat het te commercieel werd. De kramen waren te duur. Dus voor de ondernemers en de vriendinnen, die konden dat niet meer betalen. Dat was ook mijn idee. Het moet aierwaarts gezellig. Ja. De prijzen moeten terug voor de plaatsen en er moet entertainment komen. En dat is, vanavond speelt zich dat ook overal af. Ja, dat zussen ook, hè? Overal. Het leeft. Het bruist weer. Het leeft. Zeker. We zijn net al even, de telefoon gaat de hele tijd, want het is drukte van belang. Wat speelt zich nu op dit moment af? Want we kunnen nu bijna live meekijken. Nou ja, nu zijn er mensen die wat natuurlijk vragen tot hoe laat ze mogen staan of tot hoe laat afbreken is. Maar ook, gewoon kun je even hier helpen. We hebben natuurlijk een goede beveiliging. We hebben Raad Security of SafeNet nu. We hebben stadstoezicht. We zijn met een hele club vrijwilligers. Die waren er eigenlijk vanmorgen om 6 uur zijn we begonnen. Zo. Dus dan vanavond om 10:30 als de muziek stopt. We gaan om 11 uur de taps dicht. En dan gaan we ons klaarmaken voor morgen en hopelijk 2e goede dag. Voor de volgende dag. Voor de volgende dag, ja. Geweldig. Zeg, en als ze zo tussen de mensen ook veranderen door de jaren heen, of zeggen ze, Remuin blijft toch Remuin? Nou, Remuin, de echte Remuin, ja, blijft Remuin. Er komen natuurlijk veel van buiten af en die snappen het ook niet. Maar als ze dan rustig uitlegt waar het is, wie het is ontstaan, ja, dan vinden die dat toch wel een heel erg fenomeen, wat ze niet, die combinatie.
En als u dat nou zou moeten uitleggen voor iemand van buitenaf, hoe zou je dat dan kort uitleggen? Dan zou ik zeggen, kom naar een muin en schoemel gezellig met. Maak kennis met de mooie markt, maar ook we hebben een prachtig Münsterplein, een markt, een stationsplein, alle pleinen waar vanavond nog van alles te doen is. Waar de mensen een hapje kunnen eten en drinken. Zo gewoon zeggen, kom kijken en geniet ervan. Laagdrempelige entertainment voor iedereen wat. Een bandje, we hebben een kinderschminkje, we hebben een Tally de Clown. We hebben hier of daar gewoon wat zich met een drumbandje dan neerzetten. Vanavond hebben we nog de samba-band. Op verschillende plaatsen nog live muziek. Ja. Dus er van alles te doen. Vorige week hadden we de Colorful Swing Band. Die spelen bij ons in de Bakkerstraat. Ja. Precies, ja. Die spelen vandaag 2, die zijn nu aan het spelen. Die spelen 2 dagen in de Bakkerstraat. En dan is bij Vasco is muziek aan Sir James. Bij 22, bij Erve Shoppen. Op de Markt is vanavond een leuke act. Dus er is toch van alles te doen. Er is geen excuus om thuis op de bank te blijven. Zeker weten van niet. En als we kijken naar de Schummelmarkt, wat is het succes? Wie kan het dat het in de jaren 60 is ontstaan en nog steeds zo succesvol is en er nog steeds behoefte aan is? Wie komt dat? Doordat Romeins mensen die wat zich samenpakten, gaat voor een stad willen doen. En gewoon het voor de bewoners, voor de ondernemers samen er gaat leuks van maken. Dat denk ik dat op een gegeven moment gewoon de kracht is van een groep wat gewoon Romein op de kaart wilt zetten. Geweldig. Ja. Nou, bedankt dat u even te gast wilde zijn. Ik ga u niet langer ophouden, want u moet weer snel aan de slag. Ja, dank je wel. Hard rennen. Bedankt voor de komst. Graag gedaan. Dank je wel. Deze uitzending werd mede mogelijk gemaakt door Bij Stoks, Roermond, Maasbracht en Heerlen.